Dit is Derch de Bibel, eerste Kjennichs, programma nummer 5. De Bibeltekst voor deze lektion is Kapital 7, vers 1, Derch Kapital 8, vers 43. In het vijfprogramma zagen we wo allemaal den tempel aanvangt te bouwen en we zagen ook gelijk wo hij den bouwen deed. Van daar waar we wieder zijn wo de tempel gebouwd wordt, gerade als David Salomo had vergezegd dat hij den bouwen zal. En we waren ook zijn dat de tempel wordt aangezegend. Ik lade nu weer aan naar dit programma te horen om te zijn wat de tempel voor een bediening had voor de Israëlieten te die tijd en ook wat we van deze lektion leren kunnen. Herr, ik dank u wel voor die woord en bid dat u dat mocht te jeder persoon zijn dat u aangeschaut heeft van jou. Amen. Hier is prediker Elmer Rijmer met het programma Derch de Bibel. We vangen vandaag aan met het 7e kapitel en eerste Kjennichs. Dit kapitel beschrijft dan dat Salomo niet bloos den tempel bouwt, maar ook zijn eigen palast, dat huis en den Lebanon woont, en ook een palast voor dem farao zijn dochter. Dit kapitel beschrijft ook dat einzelnet van de verleef voor den tempel, de gegotene zee voor den tempel, de 10 messing waschkammer en de 10 goldene lampenholen voor den tempel. Dat neemt 7 jaar den tempel te bouwen. En wanneer ook zeer stroom weer alles toop, doch weer dat lang niet zo stroom en bijzonders als de aandachtscelt wie je was. De tempel wordt ongeveer $5 miljoen gekost had te bouwen, en die weer ongeveer 2 maal zo groot als de aandachtscelt wie je was. Im Nieuwe Testament is de aandachtscelt niet de tempel, een beeld van de Heer Jezus Christus. De tempel had een gewisse heerlijkheid, en doch weer dat niet zo als de aandachtscelt wie je was. De tempel weer zeer veel verhängnisvoller als de aandachtscelt weer, en wo de aandacht door binnen geëefd wordt, weer ook veel verhängnisvoller. Maar als christen nu is dat zo, wie velen zo dat man wie bloos kunnen de rechte methode vinden, de rechte weg wat te doen, oder dat rechte boek kunnen te holen krijgen, dan kunnen we ook God zijn arbeid doen. Maar weet, alles wat er veelt is dat we God zijn woord nemen, dat lezen, studeren en gehoorzaam zijn, ons aangeven zum Herr. Dat is de antwoord, mijn vriend, dem Herr zijn arbeid te doen. Mensen en kerken hebben allerhand voor onrechten, maar de Bibel wordt toevallig uitgelaten en ons onrechten. Salomo bouwt niet bloos den tempel, ook allerhand voor verschillende andere gebieden. Eerste Kjennichs 7, de eerste vers. En Salomo bouwt aan zijn eigen het huis voor 13 jaar, en dan weer dat voordig. Dat neemt meest 2 maal zo lang als den tempel. Dat met zijn een zeer strome palast geweest. Tweede vers. Hij bouwt ook dat huis in Lebanon. Dat weer bij 50 meter lang en bij 25 meter breed en bij 15 meter hoog, op 4 zijden stenders, met zijden baltjes. Dit weer zijn huis weg van thuis, in Lebanon, waar hij aan deed, wanneer hij alleen wil zijn, als mij zo. En al dat materiaal kwam van dem Tyrus Kjennichs hierom. Die deed dat steen verzorgen en ook dat zijdenhout van dit zijdenbeam bij Lebanon. Er zijn nu al zeer weinig zijdenbeam gebleven door bij Lebanon, die zijn alle doorgesneden. Nu even probeer ze door waarde zo'n beam te planten. En zoals ik zei, Salomo deed veel bouwen buiten den tempel en zijn eigen palast. 8 vers. En dat huis waar hij binnen woont, had nog een andere verleef, dat ähnlich gebouwd weer. Salomo bouwt ook een huis voor dem farao zijn dochter, den hij te vroeg genomen had, dat zo weer als deze verleef. Ähnlich gebouwd meent dat het ook zeer stram en uitgetekend weer. En dan lees ik dat hij ook een huis gebouwd had voor dem farao zijn dochter. Zij schijnt weer zijn lijsten, even al die andere vrouwen die hij had. Maar zo, hij wordt niet gekund zo'n stromend bouwen voor jede ene van zijn 700 vrouwen. Wat meenst u? Maar hij deed ook allerhand andere bouwen. En niet bloos dat.
Dat is hier beschreven, hoe je nee dat alles weer, hoe die stenen gesneden worden en zo wieder. Dat weer, zeeën diere stenen. 13e en 14e vers. En de Kjennichs Salomo zegt en bracht hem Hiram van Tyrus. Hij weer een weetvrouw erzien van dat Naphtali geslacht, en zijn vader weer een man van Tyrus, een arbeider met messing. En hij had veel wijsheid en verstand, en weer zeer kanstvol en messing arbeid. En hij kwam naar dem Kjennichs Salomo, en deed al die messing arbeid. Des man Hiram, weer niet de Kjenich van Tyrus, deze weer een bijzondere, kansvolle man, wanneer het met messing te doen had. Hij weer die al dat stromend moek van de hieze, alles dat van ijzer, messing en goud gemaakt weer, zijn arbeid weer alles zeer stroom, en dit weer gedaan wat Salomo wil hebben. En zo'n zeer stromend is dan een bewijs van hoeveel hebben goed door hem weer. Door weer vrede en welhabend, zoals nog niet weer gewaast. En weer een van de goede dingen van Salomo zijn regeren. Dat heet wens am aanvang. Nu is hier nog meer beschreven van de tempelarbeid, hoe hij door deed met verschillende stromen. 21e vers. En hij stal de grote standers op en de verleef van den tempel. En hij stal den rechterstander op en geeft den de naam Jachin. En hij stal den linkerstander op en nam den Boas. Deze twee nomes, Jachin en Boas, zijn te vinden en op psalmen. Boas meent en zijn storket. En Jachin meent hij, dat heet God, wordt dat besteedje. Also wat we hier hebben, is stromet en storket. En dat is krijgt wat de 96e psalm zegt, de 9e vers, storket en stromet is in zijn heiligtum. Storket redt van onze radung. Dat redt van een God die den raden kan, die aan aangeheren. En dat stromet redt van dat stromet van aandacht. We zullen aan aanbidden en dat stromet van zijn heiligheid. En zo zijn hier die twee standers. En deze beide standers, waar ik die nu nane, zullen en ieder Christ zijn leven zijn, wanneer we God aanbidden willen. Wanneer we God aanbidden willen, dan moeten we wat weten van zijn radung. We moeten ervaren dat hij die macht heeft, ons van die zendemacht los te maken. En dan moeten we ook nog aankomen en ons christelijk leven. En aanbidden en dat stromet van zijn heiligheid. Maar wat meen ik met stromet van zijn herrlichheid of heiligheid? Ik meen niet door met dat de steden, waar we aanbidden, bijzonders stromen uitgeputst moet zijn. Dat is je goed, want dat zo is. Wanneer hem dat met had, dem Herr zijn herrlichheid in te worden. Aber dat stromet is eindelijk innerlijker stromet. Wanneer du en ik en dem Herr God zijn jegen wordt komen, en en worden dat we in zijn jegen wordt zijn, en dan en worden we onfähig wie zijn, ver aan te stonen, hoe kort we gekomen zijn in ons leven, dan kunnen we aan zijn en zijn stromet, zijn herrlichheid, zijn leeftoligheid, want behouden haast, en we worden dat nog bechecken, wanneer we Jesaja zijn boek studeren worden, hoe Jesaja dem Herr God zag, en dat zegt dat hij zag am hoog en een hecht Jehovah, en des man Jesaja zag zichzelf en God zijn jeen wordt, en hij valt ver am aan wat op zijn je zegt. Dat is eindelijk wat deze beide standers bedienen. Worden godsdienst nu is dat wat bloos een ziel ervoren kan, die geraad is. En ik moet manchmal wonderen, wanneer mensen toekomen in een verzameling, hoeveel werkelijk een idee hebben van wat ware aandacht en aanbidden is. We zingen verschillende lieden. En wat meen we daarmee? Denken we dan aan wat we zingen? En je worden vielleicht niet met mijn stemmen en wat ik nu zeggen wil. Maar dat zingen en een verzameling zal een redmaker zijn voor de predigt van God zijn woord. God zijn woord predigen, maar de hoofdervaring zijn dat wichtigste dat we in een verzameling doen. Wie is manchmal gezegd worden, dat ons dat zal schijn gaan in een verzameling. En ik wonder dan wat ze daarmee menen. Ik heb een vriend,
De volken zegt dat wanneer ik prediker doe en hij door zet, dat ik aan op het theeën kling. Hij is niet bassig door even, hij zegt dat moet zo zijn, en ja, volken wordt voor een mensen een predigt niet zeer schijn gaan, maar dat is nedig. Lees wat de apostel Paulus te zijn jonge predikers, Timotheus en Titus, schreef. We moeten anerkennen dat ware aandacht heeft te doen daarmee dat we een hele grote God zijn jeën wordt zijn. Nu nog wat meer van den tempel, 23e vers. En hij mocht een gegotene zee, die bij 5 meter weer van ene kant tot de andere kant, die weer rond, en weer bij 2,5 meter hoog, en daar weer een rand rondom, die 15 meter ram weer. Dat weer dan zo als een grote was kwam. En die stond op 12 gegotene messingassen, die in alle 4 richtingen checkten. De rand had stramme lelje, die met en gegoten weer. Dat weer waar de priester zich dan wassen zal, wanneer ze naar de heilige stad gingen. En ook wanneer ze terugkwamen. De was kwam en dat anders zelt, weer zeer veel eenvoudiger. Nu is je nog wat dat we zijn willen, 38e vers. Dan moet hij 10 waskammen van messing. Ene waskam hield 40 kleine amers water, en jede kam weer 2 meters. Jede kam had zijn eigen fout. We weten niet hoeveel water jede amer hield. Deze kammen werden dan door aan verschillende rein te wassen dat gebruikt wordt voor de afval. Maar weet, dat niet meer als bloos stromet en grootet, dat hoort rein te maken. Er zijn nu veel tjoikje waar allerhand verstromerd is en een verzameling, maar die geven dat valt niet dort wat nedig is, dat een mens kan van zijn zin rein maken, God zijn woord, dat van Jezus en zijn bloed op een kruis reed. Bloos God kan door Jezus zijn bloed ons vrede en vrijheid geven en dit leven, en dat eeuwig leven bovenaan. Dat water is je dan een beeld van God zijn woord. En dat water wassen is dan een beeld van God zijn woord aan te wenden en ons leven. Stay
48 en 49 vers. En Salomo moek al die gefeesten dat een poort werden van dem Herr God zijn huis. De altaar van goud, en de Derch van goud, op woont dat wijbrood aangesteld wordt, en de tolklichten van reinend goud, 5 aan de rechterzijde en 5 aan de linkerzijde, voor den bundeslood, met de bloemen en de lampen en de goldene tangen. En in anders zelt weer daar bloos 1 lampe houden, en dat redt van Jezus Christus als dat licht voor de wereld, en bijzonders voor ons christen. En den tempel den Salomo boed, weer door 10 zo'n lampen houden. En mij als er door is een aanwending voor ons, maar meer christen, nu hier ik eenmaal mensen reden, van hoe Jezus vriend is. En ik weet dat en één weg, wens is dat ook ten deel zo. Maar bij mij is er door is je voor, dat we manchmal toezeien, dem weg denken. Zoals in predje zegt, dat man heen om hemel komen wordt. Dan wordt hij zich bloos bij Jezus doorzaten op een stoel en met hem vertalen. Dat is dan met zo'n gedanke, dat hij en Jezus zeer goede vrienden zijn. Aber, mij is zo wie vergeten manchmal, dat hij een heilige God is. Jo, hij heeft ons geraad. En sogar aan dem is hij niet zoveel mijn vriend als mijn heiland. Maar Jezus zijn jongen weer door een die schijnt een goede vriend weer aan Jezus, als hij een mensengestalt weer op deze eerd, en dat weer je dan de Johan. Hij leent zich sogar tegen Jezus en de bovenstoof, als hij laatste Passafastmaaltijd aten. Aber, hörch, als hij Jezus zag, als hij op den insel Patmos weer, als Jezus zichzelf zu hem openbaren deed, wat deed Johan dan? Ik lees in dat openbaringsboek, dat hij ver am handval zoals dood. 1:17. En mij is zo, dat wanneer ik naar hemel kom, bedoel ik zeer of ik mij voor bij am dol zat op een stoel met am vertalen. Mij is zo dat eerste dat ik doen wou, is ver am handvallen en am persoonlijk bedanken dat hij voor mij stierf en mij raden deed. En hier nu, während ik hier nu nog in deze wereld zie, wil ik am aanbidden. Ik wil am leef ha. En zoals de Bibel zegt, wanneer ik nou am kom, besonders am gebed, dan, zoals het zegt, laat die weerd weinig zijn, dan God is im Himmel, en du bist op de eerd. Hij is nog de almachtige God. Jezus zei te zijn jongen, dat zij zijn vriend wäre, waan zij am gehoorzaam wäre. Also moet ik die vragen, wanneer du sagst, dat hij dien vriend is, oder dat du een vriend bist voor Jezus, bist du am dan ook gehoorzaam? En wanneer du am gehoorzaam bist zijn, dan moet God zijn woord weten. Wanneer niet, dan bitte, zei niet dat du een vriend bist voor hem, en heette die. Die worden nogmaal alle ver am stonen en je recht, zeg maar. Zo zegt de schrift. 51ste vers. En zo weer al de arbeid voordig, dat de Kjennichs Salomo gemaakt had voor dat Gottes huis. En Salomo bracht al dat en aan, dat zijn voeder en je weet houdt, dat zilver en dat goud en de gefeesten. Hij leed de allemaal tot schatz en dem Herr God zijn huis. Nu kom ik bij dat 8e kapitel in 1 Kjennichs. En hier is beschreven, hoe dat en je weet wordt. En de bundeslood arche im tempel en aangebracht wordt. En dem Herr God zijn herrlichkeit, dat huis veld. 1 Kjennichs 8, de eerste vers. Dan verzamelt Salomo al de ältesten van Israël, en al de versten en de geslachten, de eeuwigste van de families maakte Israël zeens, naar dem Kjennich in Jeruzalem, dat zij de arche uitbrengen mochten van doft zijn stad. Dat is Zion. Dit is nu de aanwijingstijd. 5e vers. En Salomo en gans Israël, die zich door nu ver de arche verzameld hadden, die de schoop en assen opferen, dat niet te talen ging, er waren zoveel. Wanneer je denkt aan hoeveel schoop en assen door je opferd worden, dan wordt manchmal gevraagd hoe dat mogelijk weer op één altaar. Er waren meerdere altaren, zeg maar.
Eerstens waren er 2 in de tempelhof, en dan hadden ze daar ook een groot deel andere altaren opgesteld, op verreest, zodat dat wat kunnen gedaan worden. Ze dachten dat je meer op ze brachten, je beter wordt dat zijn. En dat wil je dan vielleicht het goud verdaan. Maar wie moet er behouden dat er bloos één offer verzend is, en dat is Jezus Christus zelfs. Hij is dat woord het offer, en zoals de Hebreeënbrief zeer klaar uitleiden deed, Jezus Christus zijn één offer, die het ganzen kort toe, voor alle zin. En nu is hier wat zeer interessant. De priester had nu de arche ingebracht en dat allerheiligste, en had dat alles ingerecht zoals dat ingeordend weer. Ze hadden de stangen uitgenomen, wils die niet meer wordt gedraagd worden, de arche heet dat, die zal hier nu blijven. En zij wat passiert, tiende betreft tiende vers. En dat passiert, als de priester uit de heilige stad uitgekomen waren, dat een walch dem Herr God zijn huis veld, zodat de priester niet stonen kunnen zum dienen wegen de walch. Dan dem Herr God zijn herrlichkeit veld dem Herr God zijn huis. En Salomo zeide, de Herr God heeft gezegd, dat hij in de dikke dunkelheid wonen wordt. Ik heb zekerlijk verdienen eer een huis gebouwd, een zekere stad, waar du kanst voor immer blijven. Nu, dacht Salomo werkelijk dat God daar wonen wordt? Nee, eigenlijk niet. Ik lees nu de 17e bij 20e vers. En dat we aan mijn vader dooft zijn hart en huis te bouwen voor Israël Herr God zijn nomen. En de Herr God zei te mijn vader dooft, en dem dat het aan den hart weer een huis te bouwen voor mijn nomen, hast du goed gedaan dat het aan den hart weer. Aber du sollst nicht dat huis bouwen, aber den sehen, die van die stammen wordt. Die wordt een huis bouwen voor mijn nomen. En de Herr God heeft alles gedaan dat hij van reed. En ik zie nu hier en mijn vader dooft zijn stad, en zet op den Israël troon, zoals de Herr God versproken heeft. En ha nu een huis gebouwd voor Israël, en Herr God zijn nomen. God zegt hier nu zeer klaar, dat hij dooft de krediet geeft voor de idee den tempel te bouwen. Dat wordt ze meer Emma Salomo zijn tempel genaamd, meer zo dat zal eindelijk dooft zijn tempel genaamd worden. En dan is hier Salomo zijn aanwijdingsgebed beschreven. Ik wil het niet alles lezen, maar dat is een bijzonder gebed. 27e vers. Aber wordt God in werkelijkheid op deze eerd wonen? Zij, de hemel, en de hemels hemelen, kunnen die niet beschränken. Hoeveel wen je dit huis, dat ik gebouwd heb? Salomo wist goed dat God niet in den tempel wonen wordt. Dat is heidnisch, vriend. Ik wonder dan manchmal ook, dat een kerkgebied God zijn huis genaamd wordt. Dat is eindelijk niet God zijn huis. God woont in Christus kerker, en dat is ganz wat anders, als in een kerkgebied te wonen. En wanneer Christus zich opzamelen in een gebied, een gebied, dan is God daar, en dem Heilige Geest, die in ons woont, wanneer we bekeerd zijn. Aber wanneer die Christen alle uitkomen en die lichten uitgemaakt zijn, dan woont God daar niet in dat gebied, zeg maar. 29e vers. Dat die ogen mochten immer op dit huis zijn, dag en nacht. Op die stad van woont u zitst, mijn nome zal daar zijn, nu dat je beed te hartje dat die deine nu beden deed, nu deze stad. Dit is de stad, waar ze zich naar dem ware God nodig kennen. Zij dat hij van zijn nome redt. En zo is dat nu ook. We noderen ons nu ook naar dem Herr God en Jezus Christus zijn nome. Jezus redt eenmaal van nou wat vragen en zijn nome. Ja, wordt gezegd dat wanneer zij naar de stad beden worden, dan wordt God aanheren en je gebed antwoorden. En dat is nu ook een wonderbare ding. Salomo zijn gebed diet door nog aan, dat zij een goede begrip hadden van waar God is. En de tempel zal nu de hoofdstad zijn, waar mensen kunnen aankomen om te beden. En wanneer Israël weg wordt genomen worden in gevangenschap, dan zullen zij zich naar de tempel draaien en beden, vandaar waar zij waren. Hij zei te aan dat wanneer zij dat doen worden,
dan wordt hij heren en vergeven. Dat is een 30ste vers in dit kapitel. En Salomo zijn gebed, dat hij ook bidde dat wanneer mensen van andere landen komen worden door aan te bidden, dat Israël dan wordt een zeichnis zijn, dat de vreemden anerkennen worden, dat hem Herr God zijn noemen door weer. Dan weer dat zo dat mensen willen van dem ware God weten, dan komen ze naar Jeruzalem. Nu komen we naar God en leren hem kennen, wanneer we door Jezus Christus naar hem komen. Ik heb niet veel tijd van dit nu te reden, maar daar is nog meer hier. God zegt ook aan, en een profetische weg, dat zij worden in gevangenschap genomen worden, en wanneer dat passiert en zij bussen doen, dan zullen zij naar deze stad bidden. Wils dat is die stad, waar zij zich naar God nodig kennen. We worden dat laten zien, en dem Gottesman Daniel. Maar nu moet ik verlaten. God is zegen, mijn vriend. Jezus weet, versprach ik zie, dat geeft hij aan zichzelf. En gebed kent hij nu die, heeft die op van die am best. Hij hat God niet veert, hij dekt mijn schuld. Jezus starb und litt für mich, merkt mich von Sünden